Welkom. We gingen vandaag een zuurbase titratie doen. De uitleg van wat een zuurbase titratie is, kan je hier vinden. Maar ik heb een voorbeeld even uitgewerkt. We hebben 3 titraties gedaan. Heb ik verzonnen. Ja, 3 keer een titratie met 3 keer een aantal milliliters. Zoals ik in het vorige filmpje vertelde, de eerste die gooien we weg. Want die eerste was alleen maar om een beetje een idee te krijgen van hoeveel milliliters heb ik nou nodig. Maar de tweede, daar kan ik dus een gemiddelde van berekenen. En dat gemiddelde is dat ik 23,17 milliliter nodig heb om precies die H+ ionen die in mijn onbekende oplossing zitten te compenseren. Hoe kan ik daar nou de H+ concentratie van bepalen? Dan moet ik eerst weten hoeveel OH- ionen zaten in die 23,17 milliliter. Ja, dat is dus 23,17 maal 10 tot de macht min 3 liter. Keer de concentratie en dan weet ik hoeveel mol OH- ionen erin zat. En precies natuurlijk die hoeveelheid mol OH- ionen hebben diezelfde hoeveelheid H+ ionen en hoeveelheid gecompenseerd. Ja, dus ik heb ook dezelfde hoeveelheid H+ ionen en die zaten in die 25 milliliter. En hier zie je waarom het zo belangrijk is dat we heel nauwkeurig zijn geweest met die 25 milliliter. Die 25 milliliter, ja, die staat dus onder de breuk. Boven de breuk staat de hoeveelheid H+ ionen. En daar kan ik dus een concentratie van berekenen. En die komt hier neer op 0,09252 mol per liter. Dat is dus bijna hetzelfde als mijn basische oplossing, maar niet helemaal. Moet je hier nou de pH ook weer van uitrekenen, dan kunnen we dat inmiddels, ja, door de minlog hiervan te nemen. De minlog van dat getal levert mij een pH van net iets meer dan 1. Ja, maar uiteindelijk gaat het hier om. En je kan het natuurlijk ook nog in wetenschappelijke notering weergeven. 9,252 maal 10 tot de macht min 2 mol per liter. Ja. Kijk het rustig door. Stel je vraag hieronder in de comments. Ja, heel veel succes met de titratie in het lab.